Laurens Buijs is sociaal wetenschapper bij de UvA in diversiteit en hij komt uit de kast. Hij was tegenstander van de coronamaatregelen en vaccinatiedwang en heeft kritiek. Is de Universiteit van Amsterdam van opstandige vrijplaats van kritische wetenschap verworden tot gestaald instituut van wokisme en politiek correct denken en censuur? Hartelijk welkom bij Alternatief TV. Wij vragen door waar de mainstream media zwijgt. Ik ben Ab Gietelink en mijn gast vandaag is Laurens Buijs. Hartelijk welkom, Laurens. Dankjewel. We gaan direct van start. Even iets over jouw achtergronden. Welke onderzoeksgebieden heb je als wetenschapper bij de Universiteit van Amsterdam? Ik heb een beetje twee onderzoeksspecialismes en onderwijsspecialismes. Eén is gender en seksualiteit. Ja. En de ander is techniekfilosofie. Dus over beide heb ik ook lesgegeven of geef ik nog les. En schrijf ik, publiceer ik. Ja. En met name dat eerste is interessant, ook omdat je eigenlijk uit die woke-beweging zelf komt, die diversiteit, eigenlijk ook diversiteit betekent. Ja. Hoe sta je daarin dan, in die hele woke-beweging? Ik heb daar heel veel van geleerd. Dat is een hele mooie, interessante beweging die mij heel veel heeft gebracht. Ja. Ik kwam daar voor het eerst mee in aanraking op de UvA zo'n 10 jaar geleden. Want ik gaf al snel lessen ook aan internationale studenten via summer schools en uitwisselingsprogramma's. Ja. En die brachten dat eigenlijk mee. Ja. En ik vond daar een hele hoop, een hele confronterende manier hebben die studenten van een docent confronteren, van feedback geven, van kritiek geven op het curriculum. Vanuit een idee van antiracisme en sociale rechtvaardigheid. Ja. En geef nog even voor het publiek weer over welke onderwerpen je dan, ik bedoel, waar dat dan over gaat. Als sociale, beginnen? Ja. Nou, dat gaat bijvoorbeeld, een van de dingen wat ik echt heb geleerd vanuit die woke-beweging is het concept witheid. Ik merk dat mensen dat heel erg, die woke niet snappen, dat die dat raar vinden. En ook vaak denken dat het racistisch is om het over witheid te hebben. Maar witheid vind ik een heel interessant concept uit wokeheid, want wokisme. Want witheid gaat eigenlijk niet zozeer over je huidskleur, maar meer over hoe de witte culturen in de wereld, die van origine hoofdzakelijk wit zijn, hoe dat dus ook een cultuur is. Want we zijn vaak geneigd om te denken van mensen van kleur hebben een cultuur en wij witte mensen zijn neutraal. En we zijn wetenschappelijk rationeel. Dat is toch vaak een aanname die verstopt zit. Maar. Nou, dat wokisme, dat daagt je dus heel erg uit om je eigen aannames te zien. Je eigen manier waarop je bent door dat rijke imperialistische Westen eigenlijk ook een beetje gesocialiseerd en geprivilegeerd bent geraakt. Opvattingen hebt waar je zelf niet bewust van hebt. En dan wordt dat heel erg gebracht vanuit het wokisme, het liefst vanuit de meest marginale stem. Dus in het woke gedachtegoed heeft vaak, zeg maar, als je bijvoorbeeld een transgender person of color, dus met een handicap bent, dan heb jij dus een beetje het idee van het woke gedachtegoed door jou, die geleefde ervaring van al die assen van onderdrukking die je samen hebt doorleefd, weet je als geen ander wat dat instituut, de maatschappij, de samenleving, het patriarchaat, het kapitalisme, hoe je dat, het heteronorm, hoe je dat eigenlijk vormt en voor- en nadelen geeft, mensen insluit, mensen uitsluit. Nou, dat wokisme is gewoon een hele radicale rechtvaardigheidsbeweging. Ja. Die heeft wortels in de gender studies, in critical race studies, in andere sociaal-wetenschappelijke disciplines. Ja. Nou, eigenlijk is het dus ook een zelfkritiek op de westerse samenleving. Ja, zeker. En dat is dus wat ik ook merk, van het kan makkelijk doorslaan naar haat naar de westerse samenleving, als ik het zo even mag zeggen. En daar zit mijn zorg. Want ik vind die kritiek op het Westen, die mag voor mij heel ver gaan. Maar haat is natuurlijk absurd. Ja? Dus, en dat is op een gegeven moment, dan moet ik me gaan uitspreken als ik dat zie. Ja? Of als ik dat merk, als ik dat ga voelen. Ja. En dat vind ik wel in die internationale, niet dat ik dat nou direct zie hoor, op de UvA. Maar het is wel zo, daar schurkt het snel tegenaan. Mensen denken vaak woke, op de UvA denken mensen van,
ach, het gaat om diversiteit, regenboogkleuren, minderheden emanciperen. Hmm. En dat daar dus achter dat verhaal ook een donkere kant zit. En wat is die donkere kant? Nou, wat ik net zeg, dus dat gaat naar haat. Dat gaat echt naar, het wordt dogmatisch. Er is ook een bepaalde leer van hoe moet je over diversiteit denken of verschillen denken. Ja. Een zo'n hele rare paradox in het radicale woke gedachtegoed is ook van, er is heel veel ruimte voor diversiteit, maar eigenlijk niet van diversiteit voor meningen. Dus als jij als je rechts bent of je hebt vraagtekens bij klimaatwetenschap, of bij coronabeleid, of bij weet ik veel, allerlei dingen die nu spelen in de wereld, die gevoelig liggen, de oorlog in Oekraïne. Ja, dan kun je heel snel de wind van voren krijgen en beschuldigd worden van je bent pro-Poetin, je bent antifax, je bent neonazi. Je wordt heel snel, ook als je enigszins uit de pas loopt, word je in een hoekje gezet. Hè? En hoe merk jij dat nou? Want heel erg direct. Ja? Ja. Mensen zeggen dat gewoon. Ja, ik maakte het vanaf het moment dat ik me ben uit gaan spreken tegen die coronamaatregelen. Ik merkte die politiek correctheid op de UvA al langer. Ja. Dat is gewoon iets wat al een paar jaar, merk ik al sinds ik er ben. Ja. Maar ja, ik was welk jaar praat ik dan? Dat je er bent? 2007, 2008 of zo. Ik ben al eerder gaan studeren, maar toen ben ik er gaan werken. Ja. Ik heb onderzoek gedaan aan anti-homo-geweld. Toen merkte ik al dat het moeilijk is om over die Marokkaanse jongens te spreken, die vaak homo's in elkaar slaan. Ja. Dus toen dacht ik, vond ik zelf ook moeilijk trouwens. Betrapte ik mezelf ook op. Want ik maak me ook echt zorgen over islamofobie in Amsterdam en Nederland. Dus je wil ook niet voorgeven aan de PVV. Ja. Maar ja, je wil ook niet ontkennen dat er een probleem is. Weet je? Dus je komt een soort in een kramp. En de UvA helpt daar niet echt bij. Om dat wetenschappelijk op te lossen of zo. Hè? Ja. Dus dat was toen al, dat ik een soort in die kramp zat jarenlang. Ja. En dus toen op een gegeven moment corona, toen dat begon en ik werd kritisch vanuit mijn vakgebied techniekfilosofie. Ik ben getraind en opgeleid om dus technologie en de ontwikkeling van technologie kritisch te bestuderen. En de rol van macht en de rol van hoe wetenschap. En dan gaat het in dit geval over de macht van het farmaceutische. Ja, ik heb gewoon dat vaccin bijvoorbeeld bekeken. Maar ook andere dingen, hoe we met het mondkapje omgegaan en met supplementen. En gewoon gekeken vanuit een Latouriaanse, Bruno Latour, Franse filosoof. Die heeft de techniekfilosofie en de basis gestaan. Ja. Nou, en dat is eigenlijk, dan ga je kijken wat voor kennisnetwerken zijn daar nou. Welke belangen spelen daar? Welke vormen van kennis krijgen voorrang boven andere? Ja. Welke rol spelen objecten daarin? Hoe wordt er gehandeld. Nou, dus dat is dat kan ik goed. En daar geef ik lessen over. En corona begon. Dus ik ging er gewoon over lesgeven aan mijn studenten. Dat is natuurlijk een hele mooie casus uit de actualiteit. Ja, natuurlijk. Waarbij ik kon laten zien aan mijn studenten. Nou, hier gaat eigenlijk alles mis. Waarvan Latour zegt, als je naar een democratische ontwikkeling van technologie wil en een verantwoorde inzet van technologie in deze spannende eeuw, dan moet je niet zo doen. Alles gaat mis wat er mis kan gaan hier. Je bedoelt, dan moet je het niet zo doen. Dan zoals het ging. Zoals het ging. Ja, ja, ja. Dus ik was heel kritisch. Van, je bedoelt, alles werd top-down, achtergesloten, de deuren worden monodisciplinair. Ja, en dan top-down heb ik dwingend opgelegd. Dwingend opgelegd, want het OMT, wat dan bepaalde wij weten de waarheid. En iedereen die andere stemmen had, werd weggezet als een wappie. Ja, Latour zegt, we moeten naar kennisdiversiteit. Weet je? Ja. Ik zat al heel snel, die Willem Engel, dacht ik, die man wordt helemaal verketterd en weggezet. Ja. Ik dacht, dat verhaal over die aerosolen, wat hij te vertellen heeft, vind ik wel interessant. Ik heb hem ook dingen horen zeggen dat ik denk, dit gaat naar wetenschapsontkenning en het is, ik heb daar ook kritisch op hem, maar ik denk van, maar het is niet, hij wordt zo in dat hoekje gezet van slecht. Maar Willem Engel, die werd in de media neergezet of een soort dansleraar is, hij heeft hier een paar keer gezeten, ik heb natuurlijk 3-4 interviews met hem gehad. Willem Engel heeft 12 jaar aerosolen en virussen bestudeerd. Ja, hij is afgestudeerd biofarmaceut en heeft een proefschrift erover geschreven aan de Universiteit van Twente. Ja. Dus dat is ook een vorm van media manipulatie. Dat vond ik ook. Ik vond het ook zorgelijk hoe dat debat versmalt. Hè? Hoe in de media een steeds smaller beeld kwam van dit is goede kennis en slechte kennis. En nogmaals, ik keek daarnaar vanuit Latour. Ik geloof er heel erg in. Hè? Dat is ook een les die ik altijd probeer over te geven aan mijn studenten. Van
hoe harder we zo iemand als Willem Engel wegzetten, ja, hoe harder zo iemand kan radicaliseren. Dus als jij je zorgen maakt over de radicalisering van Willem Engel, dan is het heel belangrijk dat je hem zo vroeg mogelijk met hem in gesprek gaat. Ja. En hem gelijk geeft op de dingen waar hij gewoon gelijk in heeft. In ieder geval probeert te luisteren. Ja. Zo iemand, als hij blijft volhouden op dingen die gewoon BS zijn en onwetenschappelijk, dan zeg je dat dan in zijn gezicht. Maar zeg dat dan niet zo met zo'n verhaal. En als je met zo'n verhaal komt, hè? Ja. Want dat is toch met name die sociaal wetenschap en nu zijn met name heel veel linkse mensen. Ja. Ja? Ja. Maar wat is dan de respons? Nou, ik begrijp het mensen. Bij corona merkte ik, geef dus les bij ISW, de interdisciplinaire opleiding. Ja. Ik vond dat mijn studenten echt best wel openstaan voor dit verhaal. Dat zijn, bij ISW hebben we ook echt, dat is een opleiding, daar komen echt studenten heen die willen verschillende perspectieven combineren en verschillende methodes. Dus die zijn al, dat zit al in hun natuur. Hè. Dus ook oppassen dat we niet die hele sociale wetenschap van de UvA over één kam scheren. Daar loopt gewoon heel veel verschillende mensen door. Ja. Ja, dus ik merkte bij mijn studenten, was gewoon midden in de pandemie nog, een hele erge angstregime vanuit waar we natuurlijk in hebben gezeten, met die extreme maatregelen. Ja. En mijn studenten, die gaf ik les en die vonden het eigenlijk fantastisch om eens een keer wat anders te horen. Wetenschappelijk onderbouwde kritiek vanuit Bruno Latour, de grote wetenschapsfilosoof, zo konden zij ook naar vrienden en familie kritiek geven en een papers op de maatregelen zonder dat zij, want zij willen ook niet antivax en wappie zijn, maar wel kritiek kunnen geven wat er gebeurt, snap je? Ja, ja. Dus dat gaf hen die ruimte om in dat middengebied te manoeuvreren. Het wel wetenschappelijk, maar ook kritisch. Nou, dat vond ik heel leuk om te zien, maar ik merkte ook, ik heb me ook kritisch uitgelaten op Facebook. He, dus de inzichten die ik deed, ik heb een keer bij de Radboud Universiteit een verhaal gehouden. Daar heb ik ook over gepost op Facebook. Nou, wat er dan gebeurt, terwijl ik gewoon een wetenschappelijk onderbouwd verhaal vertel. Ja. Ja, waar ik over heb gesproken in een conferentie en met vakgenoten over heb uitgewisseld. He, wat op een normale manier. En dan plaats ik dat op Facebook en dan staat er zo'n fatsoenspolitie klaar. Waar ook collega's bij horen en oud-collega's. Die walsen over je heen. Ik heb echt letterlijk gewoon, nou, bijna al mijn Facebook-vrienden van de collega's uit mijn Facebook-lijst moeten halen. Omdat het gewoon uit de hand liep. En zulke keiharde persoonlijke aanvallen. Dus niet bereidheid tot debat. Maar het wegzetten. Terwijl ik het al heel moedig vond wat ik deed. Om in mijn eentje wat anders te laten horen. En ik vond het al een hele enge tijd. Die coronatijd met al die maatregelen. Ik vond het virus eng. Maar ik vond die maatregelen veel enger. Dus ik vond het allemaal eng. Ik moest vanuit mijn huis via Zoom dat onderwijs in de lucht houden. En dan krijg je in dat online circuit wat er was op de UvA, was gewoon heel onveilig. Dus dan zie je collega's vooral via Facebook, via Zoom, via chat, via mail. Nou, en ik had Twitter. Hè, daar gaan ook allemaal dingen van mij rond die ik had geschreven. Ja, en dan zijn gewoon de vergelijkingen. Ik was gewoon een nazi. Zo ging, echt waar? Nou ja, dat ging gewoon letterlijk rond. Dat ging gewoon letterlijk rond. En natuurlijk, hè, wat het typeerde was, ik maakte tegelijkertijd ook vergelijking met de Tweede Wereldoorlog. Ja. Want ik zei van, ja, sorry, maar dit gaat gewoon naar een totalitair regime toe met die maatregelen. Nou, geïnspireerd door Matthias de Smet onder andere, maar ook door Susanna Zuboff in Amerika, ben ik eigenlijk, maak ik me heel veel zorgen over die totalitaire tijdgeest. Dus ik begon, dus ik had ook vergelijkingen gemaakt met Tweede Wereldoorlog. Ja, jaren 30 Duitsland. En die mensen, dat was voor hen dus alleen maar van, nu doe je een holocaustontkenning. Snap je? Dus die link maken zij dan. Ja. Van, je gaat dus een virus, we hebben al zo erg, er is al een pandemie. En dan is er nu godzijdank vaccins om ons te redden uit deze. En dan kom jij hier een antivax via de universiteit een antivax verhaal vertellen. En mensen met de Tweede Wereldoorlog vergelijken. Zeg maar steeds meer een soort van het kwaad. Nee, dat begrijp ik. Maar Laurens, wat ik niet begrijp. Hè, ik heb zelf ook als student aan de universiteit gezeten. En ik heb zelfs een zoon met een vrouw die hoogleraar is. Ja. Dus ik ken de academische wereld toch vrij goed. Maar er zijn ook toch ook veel genuanceerde mensen rond. Maar kijk, wat het probleem natuurlijk is, als er een totalitair regime opbouwt, dan is nuance ook niet genoeg. Je moet je gewoon uitspreken tegen.
Ja, en wat er gebeurt, ik heb een hele Maar dan zijn er toch heel veel mensen die zeggen, juist goed. Ja, wat er gebeurde is dat mensen die het eigenlijk wel met mij eens waren, ja, maar die het niet zo direct durfden te zeggen. Wel één op één in een mailtje, hoge pief ook in de boom, hoogleraren, directeuren, die, niet mijn eigen directeur, maar wel mijn, daar boven in die boom, heel veel waardering gehad voor wat ik doe. Ook op Facebook hier en daar, een likeje en van mensen die dat zo stiekem toebedelen. Maar echt, zeg maar, als ik ter discussie kwam te staan in vergaderingen of overleggen of evaluaties, dan nam niemand het voor me op. Dus als het in het formele UvA-circuit en in de formele overlegstructuren, daarin was ik gewoon slecht. En niemand sprak daar tegenin. Ook niet mensen die het eigenlijk met me eens zijn, omdat ze denken, ja, ik ga, als ik zie wat er met die buis gebeurt, dan wil ik niet dat dat mij overkomt. Kijk, mensen hebben carrières, hè. Die hebben hypotheken, die hebben kinderen, die willen hebben publicaties, die hebben onderzoeksteams, zijn afhankelijk van elkaar. Dus heel snel vliegt de vlam in de pan, want dan, het is al zo ideologisch allemaal. En als jij iets verkeerds zegt, dan kun jij je carrière verliezen. Ja. Is het zo dat de Universiteit van Amsterdam de afgelopen 15 jaar, met je studietijd, 20 jaar zit je daar ongeveer. Ja. Is daar een cruciale verandering in plaatsgevonden in die decennia? Nou, ik heb dus gezien, het is een enorme neoliberalisering. Ja? Dus die universiteit die had iets kneuterigs, op een positieve manier toen ik kwam. Het was een beetje een rommeltje, verspreid over verschillende oude gebouwen in de binnenstad. Het was een beetje, zeg maar, elke hoogleraar was een eigen koninkrijkje. Er was heel veel verschillende soorten stemmen. Het was best wel rommelig in de organisatie. Er kon gewoon een hele hoop. Ik voelde me een beetje als een kind in een snoepwinkel. Van, ja. Je kunt bij iedereen binnenlopen. En het was niet zo formeel georganiseerd. Ja. Gewoon het vrije woord en het vrije denken stond meer voorop dan nu. Ik wil het niet romantiseren. Er waren toen ook wel rare dingen aan de gang. Ja. Maar het was wel echt heel leuk. Ik vond het zo gaaf, die UvA. Ja. En ik ben echt een UvA-persoon. Hè? Dus ik ben er helemaal door op gesocialiseerd. Ik heb er gestudeerd. Ik ben er gaan werken. Ik heb contact met andere universiteiten die met de UvA verbonden zijn. Dus ik ook in het buitenland. Dus ik ken het gewoon, de UvA, vanuit heel veel verschillende perspectieven en al lang. Nou, en ik zag op een gegeven moment wat ik zag gebeuren. 2013, 14, 15. Toen is de UvA gaan verhuizen. De faculteit Sociale Wetenschappen verplaatste naar het Roeters Eiland. De Geesteswetenschappen werd eigenlijk gesaneerd. Dus het was enorm keihard bezuinigd. Dat was ook de aanleiding voor de Maagdenhuisprotesten die we hebben gehad. En de bezetting van het Maagdenhuis. Die natuurlijk heel lang heeft geduurd. Een hele, daar ben ik ook bij betrokken geweest als activist. Ja. En toen werd het 2016 was dat voor mij. Ja. Ja. 2015 geloof ik, maar ik weet niet. Ja. Toen werd het Roeters Eiland gebouwd. Het helemaal herbouwd. Helemaal state of the art, modern gebouw. Waar dus rechten, economie en sociale gedragswetenschappen zitten nu. En dus dat werd ook een soort nieuw gebouw. En dan werd opeens die opleiding werd Engelstalig. En er kwamen steeds meer internationale expats die hier met internationaal onderzoeksgeld grote onderzoeksgroepen gingen opzetten. Steeds meer ook docenten die eigenlijk over de hele wereld vliegen. Of hoogleraren, wetenschappers. Dus het internationaliseerde. De UvA heeft in die tijd vanuit het college van bestuur dus ook een financieel herstructureringsplan met de Deutsche Bank aangegaan, waar Ewald Engelen ook nog kritisch op is geweest, hoogleraar aan de UvA. Ja. Dus je zag op een gegeven moment, er kwamen hele grote financiële belangen, vastgoedbelangen, maar ook internationaal onderzoeksgeld, van de EU, maar ook van Amerikaanse universiteiten, samenwerkingen, gewoon de stakes, de belangen werden opeens heel hoog. Het globalistisch verhaal kwam de UvA binnen. Eigenlijk. Ja, de UvA werd een van de instituten waarin dat globalisme zichtbaar werd. En jij zegt eigenlijk, dat gaat eigenlijk gepaard met een enorme disciplinering. Ja. En een hiërarchische manier van denken. Ja. En daarmee dus ook het einde van het politieke debat, de kritiek en de alternatief. Daar loopt het dus nu op uit. Kijk, ik vind het belangrijk, als ik nu wel zeg, ik ben natuurlijk niet voor niks naar die klokkenluidersregeling gegaan. Het is gewoon goed mis. Maar ik heb het ook nu gedaan, omdat het nog niet te laat is. Wat is de klokkenluidersregeling? Nou ja, elke organisatie heeft gewoon volgens de nationale wet, mag je als klokkenluider misstanden melden. En zolang je dan daar onderzoek, dan moet je goed onderbouwen. Er is een heel traject voor. Mm. En zolang je dat goed onderbouwt, met een goed rapport, en je houdt je aan de regels die daarbij horen, dan word je beschermd tegen ontslag. En
Dus dan mag je hele erge misstanden aankaarten, maar dan kan je eigenlijk niks gebeuren, omdat je eigenlijk iets goeds doet voor de organisatie. Ja. Nou, ik denk, dat wordt nu wel tijd. Want ik zag zoveel dingen misgaan, ik denk, dit moet ik doen. En tegelijkertijd zag ik ook, er is ook nog zoveel moois. Mijn eigen opleiding zijn nog hele pockets, gewoon heel vruchtbaar en vrij. Ik zie het nog stukken binnen sociale wetenschap. Ik denk, nou, dat is sorry, maar ik ga echt niet toekijken hoe hier de tent wordt afgebroken de komende jaren. Ja. En ik wilde toch al niet meer werken als hier geen grote verandering komt. Want ik kan me, het is gewoon qua medeplichtigheid. Ik kan hier mijn naam niet meer aan committeren. Dat voelt voor mij niet meer goed om te zwijgen over de misstanden die hier plaatsvinden. Dus benoem nog eens exact die misstanden die je de afgelopen jaren hebt zien. Nou, ik wil daar dus discreet mee omgaan. Want ik heb dat in dat klokkenluidersrapport vastgelegd. En als ik daarover uitlek, dan verlies ik mijn immuniteit. Ja, okay. En dan kunnen ze, gaan ze naar de rechter en dan ben ik morgen op straat. Maar misschien in grote lijn. Ja, dus ik kan het wel in algemene zin uitleggen. En dat probeer ik ook een beetje te doen. Heb ik in dat opiniestuk proberen te doen. Hmm. Dus ik heb een heel bewust, heb ik eigenlijk in dat opiniestuk een situatie beschreven die niet de concrete politiek uitlekt, die er speelt op de UvA, maar die wel vertelt waar ik tegenaan loop, wat de consequenties zijn van die politiek. Ja. En eigenlijk, ik merk dus, als ik bepaalde standpunten inneem, ook als ik die wetenschappelijk onderbouw, dan kan ik worden beschuldigd van discriminatie. Dat is een beroemde voorbeeld van non-binair. Ik ben kritisch op die hele identiteit non-binair. Ik vind dat pseudowetenschap. Daar heb ik een stuk over geschreven om dat te onderbouwen. Onderbouwd met inzichten van 4-5 verschillende disciplines. Ja. Ik zeg, en dan non-binair, je zegt eigenlijk, er zijn mensen die zeggen, ik ben nog vrouw, nog man. Ja, ja. En dat vind jij... Dat vind ik een dwaalspoor. Dat vind ik een dwaalspoor. Terwijl je eigenlijk wel die transgedachte steunt. Ja. Sommige mensen zeggen, ik ben man, maar ik wil graag vrouw worden. Ik geloof dat genderdysforie, dat is een bekend fenomeen. En dat is ook niet heel zwart-wit. Hè. Daar zit ook wel een grijs gebied van. Mensen hebben soms wat meer genderdysforie dan anderen. Maar als je daar goed naar kijkt, kun je toch wel zien, ja, verreweg de meeste transgenders willen naar het andere geslacht. Ja. En die willen niet ergens tussenin zitten. En als ze ergens tussenin willen zitten, dan is het niet echt meteen nodig om daar een aparte groep van te maken, om die helemaal te emanciperen en om de hele samenleving te vragen om genderneutrale toiletten in te richten en voornaamwoorden. Dus, er zijn ook gewoon mensen die soms een beetje tussen wal en schip vallen en dan kun je ook gewoon zo laten. Maar is het ook niet zo, wat ik daar zelf bij voel, er is een hele kleine groep, die transgender is natuurlijk best wel een heel kleine groep, maar die zou ik maar zeggen, in het lichaam van een man is geboren, die zich vrouw voelt. Ja. En dan soms in een ontwikkelingsproces zit en dan maar zegt voor zichzelf, ik ben non-binair. Ja. Maar eigenlijk in het ontwikkelingsproces naar het gevoel van de vrouw zit. Ja. Klopt dat? Ja, dat kan. Dus non-binair is nu vaak een soort tussenstation. Als je transgender bent, maar je durft nog niet te zeggen, dan ben je even non-binair. Ja. Maar je kunt daar dus ook blijven hangen. Hè? Dus kijk, ik ben heel erg voorstander van trans-emancipatie. Ja. We weten heel goed uit de wetenschap. We hebben gewoon inmiddels heel goed biologisch, neurowetenschappelijk, antropologisch en psychologisch bewijs voor het bestaan van transgender mensen. Ja. Over de hele wereld is van alle tijden, alle culturen. Dus ik verzet me heel erg als ik bijvoorbeeld Jordan Peterson of J.K. Rowling zie renten. Ik vind heel veel dingen goed die ze doen hoor. Maar bij mij moet je niet aan transgenders komen. Dat kan ik gewoon niet tegen. Want ik weet hoe zwaar die mensen het hebben. Ja. Het is al een enorme strijd. Hè, om daar doorheen te gaan. En ik, alsjeblieft, laten we die nou niet onder druk zetten dat het fout is wat zij doen. Of dat ze geen echte mannen of vrouwen zijn. Laat die mensen met rust. Nou, heb ik aan de andere kant, denk ik ook van, nu vanuit progressieve kant worden ze ook door non-binair onder druk gezet. Van je moet eigenlijk is een beetje in die non-binaire gedachte, leidt dat toch een beetje tot, als jij je tegenwoordig nog binair als man of vrouw neerzet, dan ben je eigenlijk een beetje achterlijk. Daar kan het een beetje naartoe gaan. Dus dan denk ik van, nu staan die transgenders aan conservatieve kant onder vuur, van jullie mogen niet van geslacht wisselen, want je bent geboren als een man, dus je bent een man. En aan progressieve kant wordt gezegd, je moet non-binair zijn, want anders ben je niet echt, ben je achterlijk. Dus dan denk ik van, laat die mensen met rust. Laten we gewoon erkennen dat er mannen en vrouwen zijn, dat dat voor 99% van de mensen op aarde valide categorieën zijn. Ja. Ook
ook voor LHBTI-mensen. Ja. Die kunnen zich daar prima in vinden. Ja. Er is een hele kleine groep, altijd al geweest, meer soort hermafrodiet, intersex-achtig. Hm. Nou, nemen we ook heel serieus, maar we hoeven niet een enorm non-binair circus op te bouwen en daar op pronouns op aan te passen. Middelbare scholen, allemaal kinderen die nu in een soort hype terechtkomen. Ja. En dit een soort gaan belichamen alsof dit emancipatie is. Ja, ja, maar dat is, om dat nog even te dingen, want dat is natuurlijk discussie die we in de alternatieve wereld hebben. Ja. Dan zijn er een aantal mensen die dan moeite hebben met die trans, en dan zeg ik ongeveer wat jij zegt. Ja. Zegt, het is ook maar een heel kleine groep. En die groep is ook niet te benijden. Die heeft het ook moeilijk. Ja. En die mogen we ook wel een beetje helpen. En die alle de vrijheid geven. En dan zeggen ze, ja, daar zijn ze het dan wel mee eens. Maar ze zeggen, maar onze kinderen, een deel van de kinderen, die wordt door de juffrouw dan gebrainwashed. Ja. Doordat de juffrouw zegt, ja, jij mag zowel jongetje zijn als meisje zijn. Ja. Maar kijk, klopt dat? Of? Nou, er komt er steeds meer. Daarom sta ik hier ook als wetenschapper, voel ik de verantwoordelijkheid om te zeggen, stop met dat non-binair. We moeten niet nu de indruk gaan wekken. Ik vind dat de wetenschap en de sociale wetenschap en de genderwetenschap veel te veel legitimiteit geeft aan zo'n concept, wat eigenlijk helemaal niet goed wetenschappelijk onderbouwd is. Nou. Wat vooral omdat in de sociologie tegenwoordig, als mensen iets ervaren, dat is voor sociologen genoeg om te zeggen, het is echt. In sommige kringen van de sociologie, waar ik me zorgen over maak. En dan zeg ik van, ja, dat vind ik dus niet. Nee. Ja, er zijn dat kan ook een tijdelijke... Er zijn ook mensen die denken dat de wereld plat is, zeg ik altijd. Hè? Dan denk ik van, ja, dat is toch echt niet zo. En ik denk ook dat je die mensen helpt door ze te zeggen, het is niet zo. Dus er wordt ook zo vaak gedacht dat ik gemeen ben aan non-binaire mensen, maar ik wil ze juist helpen door te zeggen van, nou ja, sorry, ik snap jouw strijd met gender, seks en seksualiteit. Maar dit zou pas, zou ik niet ingaan, want ik zie geen wetenschappelijke basis. Ik probeer ook nog een alternatief aan te bieden, want ik heb heel veel aandacht besteed aan androgynie. En dus ik probeer te zeggen, probeer je in dat concept te ontwikkelen. Van je kunt een mannelijke vrouw zijn, een vrouwelijke man, je kunt drag. Je kunt van alles doen met wat er al is met gender, weet je? Ja, ja. Laat het en hoeft er niet buiten te vallen. Ja. Hè? Dus... Maar je hoeft ook niet, en dat is een van jouw dingen, dat komt wel overeen met de kritiek. Ja jongens, we moeten niet de hele samenleving daarmee opzalen. Want er is een heel beperkte groep, jij noemt 1%, maar dat is waarschijnlijk 0, zoveel procent die daarmee worstelt, toch? Ja. Heb jij getallen trouwens? Heb jij percentages? Nou, met non-binair? Nou, of, überhaupt met dit hele transverhaal? Ja, het is toch wel, trans is toch wel volgens mij 2-3% of zo die dat heeft, hoor. De genderdysforie-achtige dingen. Ja. Kijk, ik vind wel, we weten niet zo goed hoe dat komt. Hè? Dus er zijn mensen die hebben echt genderdysforie en die moet je behandelen. Ja. Maar er zijn ook mensen bij wie dat meer tijdelijk is. Dan gaat dat later weer weg. Hè? Dus dat moeten we voor oppassen. Want als je die behandelt, dan willen die later weer terugbehandeld worden. Dan heb je dubbele zware operaties. Dat moet je dus niet doen. Nee. Maar we kunnen met diagnostiek dat een beetje filteren. Ja. En die mensen blijken dan meer bijvoorbeeld bij andere kanten, bijvoorbeeld psychoanalytische problemen hebben gespeeld. Ja. Ja. Dus je moet een goed diagnostisch kader hebben, om dus te kijken van wie is nou een echte transgender en wie niet. Dat hebben we ook. Dus voor een heel groot deel, daar zitten nog wel een paar kleine controversies in de wetenschap, over hoe we dat nog wat strakker kunnen vastleggen. Ja. Dat is in principe heel goed opgezet. Want dan maak ik me dus zo'n zorgen. Dan komt D66 aan toeteren met de transgenderwet. Ja. Die komt er, wordt door de Kamer, wordt dan binnengehaald alsof dat een soort progressieve, fantastische overwinning is. En dan wordt eigenlijk gezegd, je mag van geslacht veranderen zonder gesprek met een professional. Ja, dat dan moet denk je ik, dus ja, ja, dat is dus juist niet wat je bedoelt. Daar help je transgenders ook niet mee. Je helpt transgenders door een professional die interdisciplinair gespecialiseerd is. Dan ga je een traject mee in. Je wordt helemaal binnenste buiten gekeerd. Psychologisch, fysiek. Je wordt helemaal bekeken en onderzocht. En dan wordt gezegd van, wordt er door een professional meegekeken. Die bevestiging heb je ook nodig als je voor zo'n enorme uitdaging staat. Want als dan een arts zegt, of een andere specialist van, ja, jij hebt genderdysforie, dan heb je ook zekerheid. Dan voel je je ook gedragen door een instituut. Ja. Dus... Met andere woorden, als je die stappen neemt, die een transgender zou kunnen nemen, dat betekent vormen van behandeling en in het uiterste geval zelfs operatie, dan zeg je, dan moet je dat wel zeker weten. Ja. Dat moet wetenschappelijk begeleid worden. Ja. Dat is een proces van jaren. Ja. En dat moet je niet zomaar een beetje... Nee, en ook wat nu dus de trend is op middelbare scholen, waar ik gewoon denk van, nou, ik hoor verhalen van leraren die zeggen van, want die komen natuurlijk ook in mijn mailbox, en die zeggen van, mijn leerling die wil elke week wat anders. Ja.
En ik moet, als ik daar niet in meega, elke week andere pronouns. Hè? Ik dan een vrouwelijk, dan mannelijk, dan onzijdig, dan meervoudig. Ja. Dus het is, als ik daar niet in meega, docenten kunnen beschuldigd worden van discriminatie. Als jij zegt van, ik hou het niet meer bij, ik maak me zorgen over dit. Maar er is dus eigenlijk, Laurens, zeg jij, aan de Universiteit van Amsterdam, in de academia, maar überhaupt in de samenleving, worden we veel te makkelijk van discriminatie beschuldigd waar we een debat voeren. Ja, dat klopt. En nogmaals, ik ben hier zelf ook schuldig aan geweest, want ik kom ook uit die woke. Dus ik weet wat het is, want vanuit mijn pijn van homo zijn en vanuit de solidariteit met de vrouwenbeweging en de transbeweging. Ik had ook, toen ik Jordan Peterson naar de UvA kwam, dacht ik van, god, voor die lul, hoe durft hij hier te komen? Hè? En dan fixeer je zo op die, want en die raken mij ook echt heel erg. Hè? Ja. Dus die opmerking die hij heeft gemaakt over trans. En daar ben ik echt heel boos over. Maar ja, ik heb inmiddels, zie ik andere dingen die hij doet. Dan denk ik, wow, ik heb ook respect voor die man. Wat hij zijn mond opentrekt voor dingen. En zo kijk ik tegenwoordig ook naar Thierry Baudet. Heb ik diezelfde soort dubbele, hè? Ja. En naar Willem Engel. Hij belde jou ja, op. Begeleid wij op. Voor dat moment. Dan heb ik Thierry Baudet aan de lijn. Die ik mijn hele leven heb afschuwd. En dan nu zit ik in de problemen. En hij reikt uit. Ja, hè, dus dat vond je, toch een mooi gebaar. Ja, vond ik. Want ik heb hem ook bedankt voor zijn werk tegen de autoritaire coronapolitiek. Ja. Ik heb ook meteen gezegd van ja, en er zijn ook een hele hoop dingen waar ik het niet mee eens ben. En waar ik ook ontzettend boos over ben naar jou. Ja, want en toen zei hij dus, want het is natuurlijk ook wel weer slim. Ja. Hij zei dus over de telefoon van ja, nou ja, dat is toch ook wat Nederland wat weer nodig heeft. Dat we met elkaar oneens kunnen zijn zonder elkaar te cancelen. Ja. Dus toen dacht ik, oké, nou ja, goed. Dit is wat we moeten uitleggen. Ja, en dat is, ik vind het op het denk dat ik denk, oké, ga ik met hem praten. Nou, volgens mij krijgen we het dan niet, als we gaan afspreken, ik weet niet of het ooit komt, maar dan zullen we het niet makkelijk krijgen. Want dan gaat het hard knallen. Want wat ik al zei, ik heb echt veel boze emoties ook over hem. Dus, maar ja. Dat zeg ik ook tegen mijn studenten nu, die ik kwets met non-binair. Want er zijn natuurlijk een hoop non-binaire studenten op de UvA, die zijn ook zo boos op mij. Ja. En dan zeg ik ook tegen ze, dat mag van mij. Dat mag. Je mag ook zeg maar naar mijn werkkamer komen en zeggen dat je echt heel boos bent. En je mag zelfs de deur van mijn kamer dichtslaan. Hè? Omdat je het gewoon echt niet oké vindt. Maar wat je van mij niet mag doen, is mij bedreigen met geweld. Je mag mij niet aanklagen voor racisme of discriminatie. En je mag niet mijn ontslag eisen of mijn mond snoeren. Dat vind ik dat niet mag. Nee. Weet je, dus daarom roep ik ook op in dat opiniestuk. Van laten we nou niet, want er wordt altijd in die woke gesproken over, we moeten een safe space hebben, zodat iedereen zich veilig voelt, zeg ik van ja, maar we hebben dus ook een brave space nodig. Ja, een plek waar, wat ik zelf ook heb geleerd de afgelopen jaren, moedig zijn. Ja, dus ook als brave zijn. Een ruimte om moedig te durven zijn en te spreken. Ja, dat moet de UvA ook bieden. Dus mijn studenten zou ik ook wel wat meer weerbaarheid gunnen. En trainingen, niet alleen over, dat vind ik belangrijk, ik ben helemaal voor diversiteitstrainingen, maar kunnen we niet ook trainingen geven in weerbaarheid? En en als jij in aanraking komt met echt een iemand die jij een eikel vindt en met meningen die jou heel erg kwetsen, hoe voer je dan toch het debat? Dat zijn vragen waar we niet over hebben. Dus wat gebeurt er? Al onze studenten die drukken gewoon meteen op de cancelknop als zij met iets te maken krijgen wat zij kwetsend vinden. En dat zie je dus nu gebeuren met mij. Dat ik gewoon een heel legitiem wetenschappelijk argument. En ik ben fel, want ik vind non-binair ook echt een gevaar. Dat zeg ik ook gewoon. Dus ik vind het een bedreiging voor mijn beweging, LHBTI. Ja, dus ik zeg dat ook van. Dus het gaat hart tegen hart. Dus ja. Het is niet dat ik zeg, ach, het komt toch goed met jullie rustig aan. En we praten het even rustig uit. Ik zeg echt, nee, dit moet echt nu stoppen. Want jullie bedreigen ook nu mijn emancipatie. Want Nederland, die kijkt toe en die denkt, wat is er met dat LHBTI? Wat is dat voor een circus geworden? Ja. Iedereen kan er maar aankloppen. We verliezen draagvlak. Ja. En we zaaien verwarring onder transgenders. Ja. En ja, weet je, dus ik denk, we moeten dit gewoon stoppen. Ja. Dus ik ben bang. Eigenlijk zeg je, we moeten het hebben over de mensen waar het over gaat. Die moeten we begeleiden. En we moeten niet de 99% rest van de samenleving daar voortdurend mee opzadelen. Dat is wat je dat zegt. Onder andere is een van mijn standpunten. Ja. Maar goed, ik vind wel meer. Maar hoe dan ook merk ik mag het niet meer zeggen, want ik ben fout. En dat vind ik gewoon zorgelijk. Hè? Dat je niet alleen zegt van, dit raakt me en dit kwetst me. En dit vind ik heftig en dit vind ik moeilijk. Maar dat er ook wordt gezegd, dit is fout. En dan komt het op de grote hoop van, oh, die buis was ook al met die vax.
Ja, dan komt het stigmaatje wordt aangezet. Van, oh ja, die zat ook al over. David Icke heeft een blogje geschreven. Dus hij zal wel in reptielen geloven. En hij heeft geen vaccin genomen. Dus hij zal wel antivax zijn. En dan wordt op een gegeven moment letterlijk. Want dat maakt me dus echt heel veel zorgen over mijn veiligheid. Wil ik wel even zeggen. Want ook omdat de UvA die stigmatisering niet stopt. Maar zelfs olie op het vuur gooit. De afstand van mij te nemen en zo. Dat hebben ze formeel gedaan. Ja, in de pers gewoon. Ze hebben in de pers, het bestuur of de, ja. De hebben gezegd, we nemen afstand van, zeggen dat goed. En dus wat er gebeurt, dan wil ik even zeggen, want ik ben echt, voel me echt onveilig, omdat ik voel me ontmenselijkt. Mm-hmm. En ik weet wat er gebeurt, hè, de kakkerlakken van de Tweede Wereldoorlog, hè, en van op een gegeven moment dat er bepaalde groepen ontmenselijkt worden. Ja. Dan denk ik van, ja, dat, en ik weet ook het fanatisme wat er heerst en het linksactivisme. Wat ik zelf ook belangrijk vind, want ik wil ook dat het allemaal snel een einde komt aan racisme en seksisme. Maar ik zie dus ook hoe die energie de verkeerde kant op kan gaan en kan doorslaan. We hebben het ook over haat gehad. Ja. Ik maak me dus zorgen dat ik niet alleen nu radicale UvA-studenten heb tegen me in het harnas heb gejaagd, maar ook een breder links-activistisch netwerk hier in de kraakpanden. In Amsterdam en een andere radicaal linkse groepen. Ik heb serieus gesprekken met mijn vrienden over moet ik naar de politie. En wat moet ik nou, hoe kom ik nog naar de campus? Hoe ga ik verder? Nou ja, dus het is zo aan het opblazen als je Twitter ziet en wat er allemaal gebeurt. Ja. Dus ik wil maar even zeggen, dat gaat door mij heen. Of dat nou terecht maar is. Maar het is natuurlijk ook misschien een beetje iets wat je zou moeten dragen op het moment dat je dan je kop boven het maaiveld uitsteekt. Ja, dan vind ik niet dat ik dit moet dragen. Nee, absoluut niet. Ik vind het absoluut niet acceptabel. Je vindt dat het te ver gaat. Tuurlijk gaat het te ver. Ik ben als een paria geworden. En dit kan op de UvA. Er is een hele serieuze de rupture, een soort scheur in die hele campuscultuur door mij. Het is echt heel heftig. Maar dan wat ik toch moeilijk vind te begrijpen. Ik begrijp dat dit gebeurt. Ja. Maar er zullen toch heel veel collega's zijn van jou. Ja. Die het misschien niet op alle fronten met je eens zijn, maar die zeggen, ja, maar die jongen moet dat allemaal wel kunnen zeggen. Ja. En hij zegt ook geen kletskoek. Ja. Er zijn heel veel mensen die dat vinden. Ja. Dat wordt ook gedragen in de samenleving. Ja. Dus die zullen voor die vrijheid van meningsuiting, die vrijheid van het academisch debat toch op moeten komen. Ja. Of is dat niet zo? Nou ja, ik zie ze niet. Ze krijgt mailtjes, zeg maar, van studenten, ook van collega's, ook super lief. Bijvoorbeeld een collega van de andere afdeling die zei van, als je zorgen maakt over dat je niet alleen naar je volgende hoorcollege wil, waar dan toch honderden studenten op je zitten te wachten, dan wil ik wel dat je meelopen, zou ik bij je in de zaal zitten, weet je, dus die soort, er is wel mensen die zich over mij ontfermen. Nee, ik heb ook dus Michaële Schippers van de Erasmus is naar mij toegekomen. Paul Cliteur van Leiden. Toch ook academici, hoe omstreden zeker Paul ook is. Het zijn wel mensen die gewoon academici zijn. En die wel zich over mij ontfermen. Voor mij geeft dat een fijn gevoel. Dat ik niet alleen maar de toren over heen kreeg. En ik krijg dus in mijn mailbox ook vanuit studenten. Ja, ik weet van Michaële Schippers. Hè? Ik ken die mensen ook zelf. En Michaële heb ik wel eens hier gevraagd. Ja. Die mag van haar college van bestuur. Ja. Niet komen. Ja. Dat wordt haar toch wel dringend afgeraden om hier aan tafel te zitten. Nou, zo erg is het dus. Zo erg is het dus. Dat er vanuit universiteiten opdrachten worden gegeven over waar je wel en niet mag praten, waar je wel en niet mag zitten. Ja, ik vind dat is dus voor mij allemaal van die tekenen van dat is toch, we gaan naar een totalitaire cultuur heen. Hè? Dus daarom trek ik ook aan de bel. Ik wil niet dat een universiteit, nog voordat het zo ver is, ik denk ik ben enigszins, het is in mijn ogen al veel te ver geëscaleerd, maar nog te redden als er nu een serieus onderzoek komt. Dus daarom zeg ik van, kom op, weet je wel, we moeten niet zomaar onze universiteiten en dan zo'n fantastisch instituut als de UvA, daar hou ik zoveel van. Ik heb er zo'n van gezien, ik weet de waarde van dat instituut en van die sociale wetenschappen. Sorry, maar over my dead body, dat ik daar ga zitten toekijken hoe die tent wordt afgebroken, stukje bij beetje, dat doe ik gewoon niet. Dus maar wat is, als jij zegt die tent wordt afgebroken, nog even terug. Wat zie jij als de meest gevaarlijke tendensen in wat hier dan gebeurt? Dus het is een fatsoenspolitie, het is een soort fatsoensbeleid die er wordt opgetuigd onder de noemer van maatschappelijke betrokkenheid en grensoverschrijdend gedrag tegengaan en veiligheid, sociale veiligheid, antidiscriminatie, allemaal van, fake news bestrijden. Allemaal van die programma's worden opgetuigd die lijken allemaal virtues te zijn, maar het is eigenlijk steeds vaker repressie.
Dus kijk, natuurlijk ben ik tegen dat er pseudowetenschap op de universiteit wordt verkondigd over bijvoorbeeld vaccins. Maar als jij op een gegeven moment zegt van ja, we willen hier geen fake news verspreiden en daarom gaan we mensen met valide argumenten tegen vaccinatie de mond snoeren. Ik zeg niet dat dat gebeurt op de UvA, maar dat gebeurt internationaal wel. Hmm. Ja, dan wordt het censuur. Dus ik wil zeggen, mijn punt is, al die beleidsaanpakken, diversiteit, sociale veiligheid, fake news, complotvorming tegengaan en zo. Er wordt nu allemaal beleid op ontwikkeld, maar die kunnen misbruikt worden om mensen de mond te snoeren, om andersdenkenden weg te zetten, om eigenlijk het pluriforme debat, wat toch ten grondslag ligt aan een gezonde wetenschap, om dat kapot te maken. En daar is niet, we hebben dus niet bedacht, dat is ook een belangrijk punt wat ik hier probeer te maken. Stel nou dat ik beschuldigd word van grensoverschrijdend gedrag of van discriminatie, dat zie je ook nu gebeuren. Er is geen eerlijk proces. Nee. Dus degene die zegt dat jij er zo bent, die wordt meteen beschermd. Er wordt een tent omdat ze het slachtoffer. Mm. En ik ben de dader totdat het tegendeel bewezen is of zo, weet je wel? Ja. Terwijl eigenlijk denk ik van, ja, maar er is geen enkel bewustzijn op de UvA dat dus die procedures misbruikt kunnen worden. Voor ideologische zuivering, voor persoonlijke afrekeningen, voor beltjesdag. Ja? Dus daarom trek ik aan de bel. Van stop dit. Is het niet zo dat studenten dat niet beseffen? Dit beseffen studenten niet. Nee, een heleboel mensen beseffen niet dat dat eigenlijk ook eens een tegendeel kan omslaan. Kijk, dat is wat er gebeurd is op de UvA. Ik hoor al jarenlang, daar heb ik zelf ook als docent altijd mee geworsteld. Ik heb een paar keer als feedback teruggekregen van meer rechtse studenten. Dat ze ook zich in mijn lessen niet zo veilig voelen. Omdat ik ben natuurlijk ook links en ik heb ook onbewust dat ik het nog steeds ook dat wel eens, dat ik toch links, mijn eigen linkse wereldbeeld zit op te leggen aan de groep. Ja. En dan eigenlijk wat minder, of ik nou gelijk heb of niet, doet er niet toe. Of het nou goed is of niet, of relevant is wat ik zeg, doet er niet toe. Maar ik ben dan, besef mij, vanuit mijn autoriteit als docent, neem ik dan ruimte weg voor studenten die eigenlijk thuis of met vrienden heel andere denkbeelden hebben, maar dat in de werkgroep niet zeggen. Ja. Dus hier ben ik al langer mee bezig. En dit is voor mij ook diversiteitsbeleid. Ja, dus hoe kun je nou ruimte maken voor verschillen van mening? Ja. En nou ja, dat heb ik dus ook geprobeerd om binnen de UvA over het voetlicht te brengen. Van, laten we nou proberen om diversiteit wat breed te conceptualiseren. Een brede definitie te geven. Dat er dus ook onder ongevaccineerde, complotdenkers, rechtse mensen, klimaatsceptici. Welkom! Zolang jij met argumenten komt, welkom. Liever bij elkaar en dan een heel moeilijk gesprek. Ja. Dan dat die mensen allemaal thuis in hun truth tunnels zitten. En misschien radicaliseren in hun eigen gelijk. Ja. Laten we het hier met elkaar over hebben. Ja. Ja, misschien zouden we ook moeten beginnen om die mensen niet extreem rechts te noemen, maar nieuw rechts. Ja. En vervolgens over de onderwerpen immigratie, klimaat. Maar kijk, tegelijkertijd, en zo ook een debat. Hè? Ja, maar tegelijkertijd vind ik wel, kijk, het extremisme wat ik zie op links, zie ik ook bij rechts. Dus ik vind niet dat we moeten ontkennen dat er extreem rechts is. Ik steek juist dapper mijn hoofd uit. Dat ik zeg, er is ook extreem links. Dus ik hoop dat binnen rechts mensen ook opstaan en zeggen, ja, wij moeten ook wel wat dingen binnen ons mee afrekenen. Als ik zie hoe bijvoorbeeld over transgenders wordt gedacht in vaak rechtse kringen, sorry, maar dat vind ik echt heel erg. En hoe vaak wordt gezegd, dat hele LHBTI, weg ermee. Dan denk ik, hallo hé. Hey. Weet je, dus nee, we moeten gewoon vaststellen. En of hoe islamofobie. LH is 10% van de bevolking. Ja. Is homo of homo geneigd. Ja. Die transgender geneigdheid bestaat natuurlijk. Ja, ik weet niet zo goed. Jij praat zelfs over 1-2%. Ik heb altijd het gevoel dat dat veel minder is. Nee. Die is dat meer? Gender is vries meer. Ik weet het niet. Ik zal het even beter opzoeken. Ja, maar goed, het is een heel beperkte groep. Ja, maar 1% is niet zo heel klein. Maar goed, ja, klopt. Het is een kleine groep. Maar ik wil maar zeggen, ik zie bij rechtse kringen dan ook vaak wordt ontkend dat Nederland islamofoob is. Ja, dat is het natuurlijk. Ik maak me zorgen over hoe we over moslims zijn gaan denken sinds 9-11. En alsof dat allemaal terroristen zijn. Tegelijkertijd Vind jij niet dat dat milder is geworden de afgelopen 10 jaar? Nee, ik vind het nog steeds heel erg aanwezig. Ja. Maar het lijkt wel wat milder, maar ik denk dat dit soort dingen ga je nu onder. We hebben nu de Russen als vijand. Hè? Ja, is wel zo. Maar toch gaat dit door. En hoor ik van verhalen van mensen dat je zo op een bepaalde manier bejegend wordt omdat je een hoofddoekje hebt, whatever.
Tegelijkertijd is mijn linkse UvA-bubbel, die kijkt weer weg voor dat de homofobie bijvoorbeeld toch een heel groot probleem is onder veel moslims in Nederland. Ja, ja, ja. Dus het is allemaal, hebben we volgens mij wat werk te doen. Nou, laten we even niet zozeer naar de ander wijzen als de slechte, maar wat zit er in mijzelf, wat ik even in mijn eigen vooroordelen wat kan aanscherpen. Ja. En vanuit dat werk kijken of ik dan de ander wat minder bevooroordeeld tegemoet kan treden. Ja, nu nog even, dan gaan we naar van de kleine UvA-wereld en je persoonlijke wereld, naar je analyse van de grote wereld. Die is daar natuurlijk aan verbonden. Hè? De academie, de academische wereld. In de wereld. Wat zie jij als tendensen? Ik zie dus een totalitaire staat opgebouwd worden. Een mondiale totalitair regime waar ik me heel veel zorgen over maak. Hè, die eigenlijk wordt aangejaagd door het wereldwijde neoliberalisme. Mm. Het is natuurlijk al heel lang aan de gang dat er een 1% elite ontstaat. En binnen die 1% is er weer 1%. En binnen die 1% weer 1%. Dus de macht gaat steeds naar een steeds kleinere groep. Mm. En eigenlijk weten we gewoon heel goed ook uit studies, uit de psychologie. Hè, dat zijn psychopaten. Veel, hè? Dus dat zijn mensen die daar worden uitgefilterd door dit systeem. Dat is een soort natuurlijke selectie. Want als je op dat hoogste niveau, hoe minder schaamte en schuld en emoties en empathie je hebt, hoe beter je het daar doet. Ja, dus je wordt op een gegeven moment filtert dat systeem een soort wereldelite, waarvan ik denk, nou, daar vertrouw ik de aarde niet aan toe. Ja? Dus ik denk dat we dus moeten oppassen dat onze instituten niet steeds meer in de greep komen van een bepaald soort gedachtegoed. Het wordt vaak heel neerbuigd gaan over dat WEF. In mijn UvA, een complotdenken, slecht. Maar er is natuurlijk iets aan de gang. Er is natuurlijk een soort mondiale... World Economic Forum, Davos praten we nu. Ja. Waarbij in linkse kring toch vaak gezegd wordt, dat is allemaal zwaar overdreven. Ja, dat vind ik zo jammer. Want vroeger hadden we als links juist zo'n goede kritiek op de elite. Ja. Dus vanuit anticapitalistische en marxistische theorie kun je ook heel goed kritiek geven. Want het is allemaal kapitalisme wat er gebeurt uiteindelijk. Ja. Neoliberaal kapitalisme. En dat gaat wel steeds meer samenklonteren met rare, extreem centralistische vormen, een soort communisme achter wordt het mee samengeklonterd, maar ja, het is ook heel neoliberaal, er wordt gewoon keihard gecashed natuurlijk. Uiteindelijk gaat het gewoon heel veel over geld en winst en bezit en materialisme. Ja. Het is een ontheffing. Het farmaceutisch industrieel complex, het militair industrieel complex. De grote sociale mediacomplexen, waar heel veel geld wordt verdiend. Precies. De macht van de adverteerders achter. Ik heb zelf altijd heel erg, ik ben een linkse jongen, ik kwam echt uit een PvdA gezin. Hmm. Ik heb het altijd heel erg gevonden dat die PvdA zo is gaan heulen met het neoliberalisme en met die ideologische veer heeft afgeschud. Mm-hmm. Dus ik denk van, zolang wij niet in mijn ogen zo'n brede, diverse linkse volksbeweging hebben, die vroeger echt de check was voor de elite, dat die niet uit de klauwen liep. Ja. Wereldwijd zien we dat dat niet echt meer bestaat. Links is vooral bezig met politiek correct zijn en op de gewone mensen neerkijken en die extreem rechts noemen. Ja, en dan hebben we dat hele midden is steeds meer in dat globalistische neoliberalisme ondergedompeld. Dus daar ligt een politiek vacuüm van sociaal-democratisch gewone volkse mensen die vertegenwoordigd worden vanuit hun klasse, om het zo maar even te zeggen, tegen de elite. Dat ons niet het kaas van het brood wordt gegeten door een stelletje psychopaten die hebzucht hebben en die niks geven om de aarde en om mensen. Daar gaat het mee om. Hmm. Ja, en ik mis dat hele verhaal. Ja? Dus als je het hebt maar over... Is het ook niet zo dat links van kritiek op het establishment. Hè? Jij en ik herinner ons nog de universiteit waar je kritiek had op de politiek, de economie, het establishment. Ja. Het lijkt nu of links zich bezighoudt met kritiek hebben op allerlei groepen die het establishment bekritiseren. Ja. Maar dit vind ik een belangrijk inzicht wat je zegt. Maar dan denk ik van wie zou dat nou goed uitkomen? Wie zou het nou goed uitkomen dat links, die van oudsher zo ontzettend kritisch is op de macht, dat echt geneutraliseerd is. Hè? Dus ik denk, de elite natuurlijk. Er is natuurlijk ook verdeeldheid gezaaid. De vakbewegingen zijn gebroken. Als je kijkt naar die laatste stuiptrekking van de sociaaldemocratie in de Verenigde Staten, van toch onder Jeremy Corbyn, die is keihard aangepakt, weggezet, gestigmatiseerd.
ook in Griekenland, de restjes die er nog zijn van links-sociaal-democratische beweging, baf, het wordt neergesabeld door de media, het wordt weggezet. Jeremy Corbyn werd ook weer weggezet als een antisemiet. Toen hij over de elite begon, antisemiet. Ja. Dus dan ben je meteen een complotdenker en dan ben je dus extreem rechts, want dat is Hitler. Hitler was dat ook allemaal, zoiets. Hè? Dus dan, die linkse volksbeweging is gebroken. Ja? En ik denk dat is natuurlijk niet voor niks zo. Ja? Dus daar ligt werk te doen, vind ik, om dat weer op te tuigen. En dus links voor mij, ik zeg altijd ik ben links, dan denken mensen Getver. En dan denk ik, ja, maar ik ben niet gevestigd links. Dat moet ik nu iedere keer uitleggen. Ik vind dat hele linkse politieke apparaat in Den Haag ook niks. Ik ben echt links, zeg ik dan altijd. Ja, ja, ja. Zoals links vroeger was, zeg maar, weet je wel. Ja, nu zitten we in de Oekraïne-oorlog. Ja. Dan zijn er dus allerlei mensen die zich links noemen. Meneer Biden voorop. Ja, vreselijk. Die eigenlijk enorm veel olie op het vuur gooien in plaats van de problemen oplossen. En dat oorlogsapparaat aan zitten te zwengelen, wat natuurlijk ook een keiharde industrie is. Dus ik mis die link van follow the money. Wat is er nou gebeurd tijdens corona? Hoe komt het nou toch dat links niet heeft gezegd van, het is gewoon letterlijk miljarden door Pfizer uit onze staatsschatkisten geroofd en via belastingvrij weggesluist via stichtingen. Het is gewoon gebeurd. En wat zag je de GroenLinks doen? Lisa Westerveld zat die vaccins te promoten. En iedereen die zei ik wil geen vaccin, die was antivax. Denk van, zie je niet dat je een knechtje bent geworden van een neoliberaal systeem en je doet je voor als een links-groen persoon? Ja, dus ik denk. Maar die mensen geloven ook in het sociale argument. Ja. Dat het is sociaal om je te laten vaccineren ten opzichte van de kwetsbaren. Wat vind jij daarvan? Nou, dat is natuurlijk ook heel slim zo geframed vanuit die begin. Van we moeten groepsimmuniteit opbouwen. En dus hoe meer mensen een vaccin hebben, hoe beter de groepsimmuniteit. Ja. Dat narratief heeft heel lang staande gehouden. Totdat bleek dat gevaccineerde mensen ook anderen konden besmetten. Ja. Totdat bleek dat het vaccin eigenlijk veel minder goed beschermd en was beloofd. Ja. Totdat bleek dat gevaccineerden ook goed ziek konden worden. Uiteindelijk is volgens mij het enige wat er overeind is gebleven van de werkbaarheid van dat vaccin is. Je hebt minder kans om op de IC te komen en dood te gaan. Maar verder ben je net zo goed dat virus met je aerosolen aan het rondspreiden als alle anderen. Ja. En nu na afloop blijkt dat er op grote schaal een verband is tussen vaccinatie en oversterfte. Ja, dat lijkt dan. En ik vind het dus heel moeilijk hoe dit onderzoek daarnaar zo wordt belemmerd. Want als ik dit zeg op de UvA, ja, ik heb me hier nog niet goed in verdiept. Het is ook een van de dingen die op mijn lijstje staan. Maar dat wordt heel snel als foute informatie gezien. Ja. Terwijl ik volg een beetje Marianne Zwageman op Twitter. Die zie ik zich hard maken om data, gewoon simpele data, boven water te krijgen om die berekening te maken wat er al amper lukt. Nou. Ze moeten hele juridische apparaat inschakelen om data te krijgen. Nou. Ik heb eerder begrepen van andere mensen, ook van dat artsencollectief. Ja, om bepaalde datasets van Pfizer, bijvoorbeeld wat er in Israël is gebeurd. Hè? Daar hebben ze ook uitgebreid heel veel data verzameld over hoe dat is gegaan. Nou, de delen van die datasets zijn gewoon achtergehouden tot op de dag van vandaag. En dan denk ik ook weer zo'n vraag, hoe kan het nou dat links, hè, de wetenschaps- en de techniekfilosofie, die komt uit links, uit linkse hoek. Ja. Dus hoe komt het nou dat er niet is gezegd door links van, oké, wij zijn niet antivax, helemaal voor vaccins, maar we willen wel keihard toezicht dat dat monsterlijke bedrijf Pfizer, wat gewoon een spoor van vernieling heeft achtergelaten de afgelopen decennia naar de aarde toe en belastingontduiking en corruptie, dat we die indammen. Hmm. Dus alle data die wordt verzameld gebeurt door een onafhankelijke instantie, desnoods van de EU of de VN, bedenk maar wat, zorg in ieder geval dat het onafhankelijk is, zorg dat die data, maar als je nu data wil van de bijwerking van die vaccinatie, moet je naar commerciële bedrijven toe gaan die bepaalde belangen hebben om bepaalde dingen naar voren en nou, het gaat natuurlijk ook over de interpretatie van de data. Ook. Bijvoorbeeld het oversterfte dossier werd duidelijk al. Ik schreef mijn eerste artikel eigenlijk al over oktober 2021. Dus dat is al 16 maanden geleden. Yeah. En toen kwamen die data eigenlijk al naar voren. Nou ja, ik zou je deel maken van een groep. Want ik zit in een groep met vaccinologen en immunologen en statistici met name. Interessant. Waarin dus voortdurend eigenlijk informatie over de oversterfte en de vaccins naar voren komt. Ja, dus overigens is het bijna onmogelijk om daar openlijk hier in dit verband over te praten. Ja, hè? En ik vind het dus heel eng, want die oversterfte die is, als we dat tijdens corona hadden gehad, dat hele land en de regering had het land in lockdown gegooid, totdat de laatste steen boven was om uit te zoeken dat zou stoppen. Ja. Nu hebben we al lange tijd oversterfte en gebeurt er niks. Terwijl we net eigenlijk een ongelooflijk
ongelooflijk experiment hebben uitgezet. Door hele grote groepen, niet één keer, maar te boosteren. Ja. Met de vrij nieuwe vaccinatietechnologie. Niet helemaal nieuw, maar op zo'n grote schaal uitrollen. En zo versneld, met zo'n financiële politieke druk. Ik zou zeggen, is er toch alle reden, om zonder dat je wordt weggezet als antivaxxer, om even goed te kijken wat er aan de hand is. En dit is ook mijn punt de hele tijd. Dus zo geef ik ook les over techniekfilosofie. Ik ben nooit aan het vertellen aan mijn studenten hoe het zit. Het maakt mij niet uit. Ook al is, ik zeg niet dat dat vaccin die oversterfte veroorzaakt, of dat het aan de gang is, of dat er andere problemen zijn. Maar de vragen moeten gesteld kunnen worden. En het onderzoek moet gedaan kunnen worden. En de uiteindelijke beslissing moet gebeuren op basis van inhoudelijke argumenten. En wat mij nu opvalt, je wordt veel te vaak weggezet. Antivax, slecht. Ja? En dat belemmert het debat zo. Hè? Dus dat is het autoritaire geest waar ik me zo'n zorgen over maak. Ja. Oké. Hartelijk dank voor dit gesprek. Ja, graag gedaan. Okay. Dank je voor het hebben.